Oude in de simmer kroepen er hier achter mij twee hele zwiere transformatoren van 250.000 kilo door de grijde. Dat gaat met een tempo van 20 meter in de uur. Voor alle belutsen een best een spannend moment, want hier jeder gaat dat vreselijk mis. Dat wie twee Jelien. Doe zakken de transformator hier door de VMBM heen. Om dat vat te komen, we deze keer een speciale dik online. Bestaande uit zoonlaag en daar betonplaten en daardoorheen een dragline-schatten. En die dragline-schatten, daar binnen net genoeg voor het hele stuk van eurokilometer, wat die dwammen tot aan het station. Dus die schatten moeten verplaatst worden en dat neemt een heel soort tijd in beslag. Met een snelheid van 20 meter in de uur waren de transformatoren van Simmer Trorregrijde vervierd. Een van hen is intussen aansluiten op het elektriciteitsnet. Ja, dit is hem. Dit is de transformator die we in juni hierheen gebracht hebben. En de orentransformator die zit er verderop, achterin. En deze transformator is in oktober in gebruik genomen, dus die werkt het nou. Naast de transformatoren op Lausmar, gaat Tennet de komende tijd ook op oren plakken de strijd aan, in het volle stroomnet. Dus er komt er bij Burgum nog een extra transformator en bij Oude Haske bijvoorbeeld in. We bouwen in Bos het een nieuw station. Maar dus dit is een onderdeel van alle oplossingen om dat volle net op te lossen. De tweede transformator op Lausmar wordt heel wat 2024 in gebruik genomen.